Goeie. Nederland had een planbureau. Dat rekent altijd de plannen van de politiek nee. En omdat we landelijk zo'n ding hadden, had Friesland dus een eigen planbureau. Hè? De directeur daarvan, Arjen Droog, die wil graag duidelijk maken dat het bestaan. En hij sprutst de Friese stedenleden zuur wat gemietig ta. Die matten nevens hem heel oors en volle beter nadenken over de toekomst van Friesland. Friesland is nevens het Friese planbureau namelijk heel dal geen lokkige provincie, zat voor het echte planbureau wel hield. Nevens Arjen Droog wordt dus lok bedriegen door de haan en haan direct aannemende vergriezing. Wij mat meer mantelzwargers had dan. Daar komen nevens hem heel minder van, omdat die met dat verdomde platteland zitten. De afstand daar bepalen aanstes dat mantelwerk net meer dien wordt. Boven dat krijgen we hier minder meesken om het werk. Dus die vergriezing die wordt een poel van ellende. Ouderen vertutten is je om 2050 eenzaam op het vier voortlezende platteland. Arjen Droog die rekent de Friese politiek nooit nee, maar die doet dan niks. Hij wil dikwijls dags dat ze oren en betere keuzes voor de toekomst doen moeten. Hij vindt dat het daarbij onzin is dat de steden onnota alles oplossen bij dat woord minskip. Eigenlijk wel zielig dat een Fries planbureau net weet dat Friesland altijd via die treffelijke minskip zorgt dat er zoveel rekening met elkaar houden wordt. De stedenleden zeggen hem stom verbaasd om. Hellen tik ik de schouders op en begonnen haar eigen keuzes kenbaar te maken. Dat maakt namelijk bij het praten over de begrutting. Daarbij lieten de politieke partijen zien dat ze ook net alles van Friesland weten. Nevens de BBB bij Gelieks ben we namelijk dom. We kennen het lezen en we kennen het rekenen. Daardoor komen we bij amper digitaal binnen bij zo'n soort instellingen zoals ziekenhuizen en belastingdienst. Is er nog net iemand die de BBB vertellen kan dat een heel soort mensen die het wel goed lezen, schreeuwen en tellen kennen, daar ik absoluut net in komen. Dat had meer met domheid te krijgen. Ik weet bij Gelieks net eens wat een account is. Misschien kan het Friese planbureau regelen dat al die instanties zorgen dat het binnenkomen bij hen makkelijker wordt, minder formeel. Dan worden we nog lokkeriger als we echt wel binnen.